hij smaakt het poer best. Ik ben zeker geen whiskydrinker, maar hij is zacht. Hij roekt lekker. Er zit zwierte toon in, vanille. En ja, ik ben er blij mee. Dat is wat de meesten vinden van de nieuwe oer-Frieske whisky. Jelle Sixma en Pat Sielstra hebben te jaren deze drank betocht en je mij de tweede Frieske whisky op een merk bracht. En het is net zomaar een whisky, maar je mij wel een heel bijzonder recept. Wij broeken 3 oude gesterassen die heel vroeger in Friesland voorkwamen. Nou, die hebben we in leven gebracht, die hebben we gegroeid, daar hebben we nou weer een paar hectare van. En dat broeken wij om ons whisky te stoken. En ja, dat jouwt dan wel echt wel weer een horen smaak en een horen beleving. Dus dat is ja, geweldig, vinden we. Ik vind het echt een hele grote eer. En ja, het is bijna schande om daar even te maken, zo gaan zeggen. De eerste flessen whisky waren door handige onbargemaster Jeroen Gebben. Gebben vindt het uniek dat het in uw eigen omjouwing geproduceerd wordt en mocht u de whisky officieel beoordelen. Ja, ondanks dat ik geen alcohol meer drink. Dus ik ga hier van Joert maak ik een uitzondering even prillen. Want we maar dadelijk in de auto, dus dat is heel voorzichtig mij. Dus 1 prilk en dan rieden we weer. Maar dit is echt, ik kan merken dat ze mij leefden dit product maken. Het is een prachtige kleur trouwens. Niet meer gehoord. Ben je een beetje een whiskyliefhebber? Nou, ik drink het wel eens, maar ik laat mijn meningen graag aan oren hoor. Want die hebben volle meer doel als ik. Maar dit is best in te nemen. Sixma had er alle vertrouwen in dat de whisky goed rennen zal. En dat hij de concurrentie wel onkennen in de winkel. Het ontwikkelen van de oer-Frieske whisky is dan ook een droom die voor hem uitkomt. Het verhaal is eigenlijk, we hier de likeurmakerij en toen we die staten kregen we van een mooi ambachtelijke stoker uit het zuiden van Nederland, de alcohol. Dat was geweldig goede alcohol. Op een gegeven moment gingen we steeds meer naar dat konden het net meer leveren. Toen moesten we bij de grote alcoholleveranciers. Ja, en dat was een beetje een probleem, dat die smaak, daar kregen we iedere keer oorlog mee, daar konden we net mee uit de voeten. Dat was verschrikkelijk van bij. Nou ja, en dat we eigenlijk op een gegeven moment zagen van, wat doen we? Nou, laten we dan zelf de alcohol stoken. Nou ja, toen weer de tweede stap, we zijn beide gek van whisky, maar dus ja, dan whisky maatje komt er voort bij vanzelf. Maar dan ben ik gewoon fatsoenlijke flessen. Nou, dit... ja, dat was...